movo toch? Era nombre de diputación. Eso es vosotros, yo la calle Diputación sé, pero... Ja, maar je stinkt, jongen. Stinkt wel toch? Ja toch? Zie? No, es que no os entiendo muy bien. Oh, no. Kijk. Je stinkt wel. Nee, maar je stinkt echt. El Majesty. Majesty. No. Draag Nee. tu diputación, I show you el número. Ja, maar die en je stinkt echt, man. Deze nagels zijn wel gewoon goed zwart roze. Vies man. Die man lacht niet. Zeker. Ja, eerlijk, hoe kan je niet weten als een taxichauffeur dat? Ja. Een kerel hoor, eerlijk. Kaal man toch, eerlijk. Kom maar. De straat kan nooit zo lang zijn. Ja, maar die man doet alsof die straat 3/4 van Barcelona is. Ik kan niet maken, eerlijk, kom aan. Heb je dat? Hij is aan het laden. Hij stinkt. Oh, ja. Die man lacht niet. Ik denk wat gebeurt hier. Ja. Ik wou net zeggen. Finito, hè? Ja, is klaar. Maar het is echt klaar. Ja, we moeten nu weer zitten. Dat, Goed. dat ding is echt leuk op. Want die man stinkt toch zo leuk. In de tandpasta, dat is ook wel anders hè. Ja, je kan ook een tandpastaatje zitten. Tandpastaatje op een kauwgom, eerlijk. Het is mint. Ja, dat? Hij is aan het laden. maar je kan niet zo stinken in je eigen taxi, man. Hey, China is ook erg, jongen. Ja?